Bram, ik moet je iets vertellen. Gisteren bij de bakker. Ik zeg heel netjes, precies zoals in mijn lesboek: Goedemorgen, hoe gaat het met u? En die man kijkt me aan en zegt iets als: Alles kids? Alles kids. Alles kids? Bram, ik stond daar met mijn brood in mijn hand. Kids? Welke kinderen? Ik heb jaren Nederlands geleerd. Jaren uit een boek. En dan begrijp ik één zin van de bakker niet. Ja, dat is grappig, hè? En tegelijk niet, want dit overkomt bijna iedereen die hier komt. Hoi allemaal, fijn dat je er weer bent, want vandaag gaat het precies hierover. Het Nederlands uit je lesboek en het Nederlands van de straat. Zelfde taal, andere planeet zou je bijna zeggen. En het verschil is echt groter dan je denkt. Dus abonneer je even, dan mis je deze niet, want na vandaag hoor je je eigen buurt gewoon anders. Maar Bram, serieus, waarom leren ze ons dan iets in de les wat niemand op straat zegt? Dat is toch een beetje oneerlijk? Nou, wacht. Zo zwart-wit is het niet. Het boek liegt niet. Hoe gaat het met u? Is gewoon correct Nederlands. Als je dat zegt bij een sollicitatie, bij de dokter, tegen een oudere buurvrouw, perfect. Niks mis mee. Maar, Maar het boek geeft je één versie. De nette, de geschreven versie. En het echte leven heeft er 10. En op straat pakken mensen bijna nooit die nette. dus ik heb eigenlijk het pak je mooiste kleren Nederlands geleerd. En op straat loopt iedereen in een joggingbroek. Ha! Ja, precies dat. Weet je wat het gekke is? Het zijn vaak dezelfde woorden, alleen afgesleten, ingekort, sneller. Luister, wat staat er in je boek? Ik ga naar huis. Ik ga naar huis. Ja, netjes uitgesproken. Alle letters. En op straat, K ga naar huis. De ik wordt gewoon K. Weg is de I. Of nog erger, doei, ik ben weg. Wordt doei, ben weg. Het onderwerp valt er zomaar af. Wacht. Dus mensen laten gewoon woorden vallen. En dat mag? Het mag niet in een brief. Maar in gesproken taal doet iedereen het. Ook geboren Nederlanders. De hele dag door. Ze horen het zelf niet eens meer. Oké, geef me er nog één. Ik wil er meer, want dit verandert alles. Goed, neem het woordje het. In het boek. Het is mooi weer. Netjes met de H. Op straat bijna nooit. Het wordt T. T is mooi weer. Die H verdwijnt gewoon in de lucht. T is mooi weer. En één wordt een. Ik heb een vraag. Niet één vraag met een lange klank. Gewoon een klein in-geluidje. Zo snel dat je het bijna mist. Oké, nu ben ik boos op mijn lesboek. Waarom staat dit er niet in? Ik bedoel, dit zou ik toch als eerste willen weten. Rustig, rustig. Ik verdedig dat boek even. Mag dat? Nee, maar ga je gang. Ha, kijk. Als het boekje meteen K ga naar huis en het is mooi weer leert, dan weet je nooit wat de hele woorden zijn. Je moet eerst het complete woord kennen en dan pas mag het slijten. Anders bouw je op zand. Dat is eigenlijk best slim. Vervelend, maar slim. Het is als leren fietsen. Eerst met zijwieltjes. Die zijwieltjes, dat is je lesboek. Saai, langzaam,
veilig. En de straat, dat is fietsen zonder door de regen tussen de trams. En vallen. En vallen, ja. Maar zo leer je het pas echt. Oké, maar terug naar alle skits, want daar begon ik. Dat is toch geen afgesleten woord? Dat is gewoon nieuw? Waar komt dat vandaan? Nou, en of het nou alle kids was of alle kids, dat hoor je allebei. Het is dezelfde soort taal. Dat is een andere laag. Dat is niet net versus snel. Dat is straattaal. Echte straattaal. En dat is een verhaal apart. Want daar komen woorden uit heel andere talen bij kijken. Andere talen in het Nederlands van de straat? Zeker. Vooral in de grote steden in Nederland. Amsterdam, Rotterdam. Jongeren daar mengen Nederlands met woorden uit het Surinaams, uit het Arabisch, uit het Turks. En dan ontstaat er iets nieuws. Geef eens een voorbeeld, een echte. Doekoe, dat betekent geld. Komt uit het Sranantongo, de taal van Suriname. Ik heb geen doekoe, is ik heb geen geld. Hoor je een jongere in Amsterdam dat zeggen? Grote kans. Doekoe, geld, wauw, en dat staat in geen enkel lesboek. In geen enkel. En er zijn er meer hoor. Bloed, bijvoorbeeld. Dat is geen geld hebben. Of skeer. Dat hoor je ook onder jongeren. Ik ben skeer tot het einde van de maand. Bluut, skeer, oh die ga ik onthouden, want einde van de maand ken ik. Ha, wie niet? Maar wacht even, nu praat je alleen over Nederland, Amsterdam, Rotterdam en België dan? Ik heb een vriendin in Antwerpen. Die praat ook Nederlands, maar ik versta haar soms echt niet. Nee, en dat is terecht dat je dat zegt, want dat is een aparte wereld. België en Nederland delen de taal, ja, maar de straat klinkt daar heel anders. Andere woorden, andere melodie. Geef me Vlaams, nu! Ik ben nieuwsgierig! Goed, in Vlaanderen hoor je amai. Dat is een uitroep, zoiets als oh, wauw of jeetje. Amai, dat is duur. Een Nederlander in Amsterdam zegt dat bijna nooit. Het is echt typisch Vlaams. Amai, oh die vind ik mooi, amai. En goesting, typisch Vlaams. Het betekent zin of trek. Ik heb goesting in een koffie. In Nederland zeg je, ik heb zin in koffie. Zelfde gevoel, ander woord. Dus als ik goesting zeg in Amsterdam, Dan kijken ze je aan zoals de bakker naar jou keek. Met een vraagteken boven het hoofd, snap je? Daarom is dit zo belangrijk. België is België. Nederland is Nederland. Niet mengen. oké, dit is nu al zoveel meer dan mijn lesboek in al die tijd. En we zijn net begonnen. Bram, ik heb het gevoel dat ik iets heel groots gemist heb. Dat heb je ook. Maar geen paniek. Want de rest van deze aflevering gaan we precies dat gat vullen. Stukje voor stukje. Blijf hangen. Oké, ik blijf hangen. Maar Bram, ik wil nu iets concreets. Geen theorie. Wat is het eerste wat mij zou opvallen als ik echt de straat op ga? Als ik naast twee Amsterdammers sta in de tram? Goeie vraag. Het eerste wat je zou opvallen, dat ze de helft van de letters gewoon weglaten, opeten. Ze zeggen niet
Het, ze zeggen t. Kort, weg met die H, weg met die E. Wacht, weglaten? Maar in mijn boek staat toch netjes H eet? In je boek wel, op straat niet. Luister, boek zegt, het is niet moeilijk. De straat zegt, het is niet moeilijk. Hoor je? De T aan het eind van niet valt weg. Nie, niet, maar nie. Nee joh, serieus? Dus niet wordt gewoon nie. In snelle spraak ja, bijna altijd voor een medeklinker. Ik wil dat niet doen. Dat kan niet. Niemand zegt die laatste T netjes uit. En toch staat die in elk woordenboek. Ongelooflijk. En ik heb zo lang geoefend om die T er juist wel in te leggen. En dat is precies waarom je jezelf soms zo stijf hoort klinken. Te netjes. Weet je wanneer ik dat het duidelijkst hoorde? Ik had eens een cursist, een man uit Iran. Reza heette hij. Vertel. Reza sprak schitterend Nederlands. Echt. Grammatica perfect. Woordenschat enorm. Hij las kranten die ik moeilijk vond. Op papier was die man verder dan de meeste Nederlanders. Maar Maar hij belde mij op een dag, helemaal in paniek. Hij zei: Bram, ik snap ze niet. Ik sta bij de kassa en de vrouw zegt iets en ik hoor alleen brei. Een muur van geluid. oh, dat doet pijn eigenlijk. Al dat werk en dan sta je bij de Albert Heijn en je snapt de caissière niet. Precies dat. En weet je wat de kassière zei? Ze zei zoiets als: Wil ik bonnetje? Alles aan elkaar geplakt. Wil u het? Wilt u het bonnetje? Reza zocht in zijn hoofd naar 3 nette woorden. Die kwamen nooit. Willuk bonnetje. Haha, maar dat is toch geen Nederlands meer? Dat is een geheimtaal. Voor hem voelde het zo, ja. En daar zit de pijn van dit onderwerp. Het boek leert je de geschreven taal. Maar mensen praten niet zoals ze schrijven. Niemand. Nergens ter wereld. Nee, dat is waar. In het Frans ook. Je ne sais pas wordt sais pas. Ik deed dat vroeger zelf, thuis in Antwerpen. Exact hetzelfde mechanisme. Snelle spraak slijt woorden af, als een steen in een rivier. De scherpe randen verdwijnen. En het Nederlands doet dat heel erg. Geef me er nog een paar. Ik wil ze kunnen herkennen. Want anders sta ik straks ook bij die kassa met een muur van geluid. Oké. Onthoud er 3 voor vandaag. 1. Natuurlijk. Op straat. Tuurlijk. De valt eraf. Ga je mee? Tuurlijk. 2. Eigenlijk wordt eik. Wat wil je eik zeggen? Eik, zoals de boom? Haha, ja, klinkt hetzelfde. Maar het is eigenlijk afgesleten tot niks. En 3, de mooiste, ik weet het niet. 4 woorden. Op straat. Queenie. Queenie? Wacht, wat? Queenie. Ik weet het niet. In elkaar gedrukt tot 1 woord. Waar is de trein? Queenie, joh. Dat hoor je hier de hele dag door. Queenie, ik kan niet. Hoe moet iemand dit ooit uit een boek halen? Dat staat toch in geen enkel lesboek? Nee. En dat is het gat waar we het over hadden. Precies dit.
Miljoenen mensen leren netjes ik weet het niet en horen dan Queenie en denken ik kan er niks van. Terwijl ze het gewoon nooit geleerd hebben, omdat niemand het leert. Zo is het. Het probleem is niet jouw hoofd. Het probleem is dat je het verkeerde geluid in je oor hebt gestopt. Je oefende woorden die niemand zo uitspreekt. Oh, dat vind ik echt een bevrijdende gedachte. Het ligt niet aan mij, het ligt aan het materiaal. Grotendeels wel, ja. En luister, ik wil niet zeggen dat het boek slecht is. Je moet ik weet het niet kennen om Queenie te snappen. Het boek is de basis, maar het is niet de finish. De basis, niet de finish. Ja, dat mag iedereen die dit kijkt onthouden. Even, voor wie ons net gevonden heeft, abonneer je, dan mis je de rest van deze reis niet. Precies. Want er is nog iets en dit is bijna grappig. Weet je wat er met Reza gebeurde? Ik gaf hem 1 opdracht. 1 week. Niet studeren. Alleen luisteren. Niet studeren? Dat is voor zo'n man toch een straf. Voor hem wel, ja. Hij hield van boeken. Maar ik zei, Reza, doe je oordopjes in. Zet een Nederlandse podcast op en doe helemaal niks. Was af, kook, loop. Alleen luisteren. Niet begrijpen. Niet begrijpen? Hoe bedoel je? Niet begrijpen? Ik bedoelde, stop met jagen op elk woord. Laat het geluid gewoon binnenkomen. Je oor moet wennen aan de brei, aan het tempo, aan die afgesleten woorden. Begrip komt later vanzelf. En? Werkte het? Nou, vertel, want ik zit op het puntje van mijn stoel. Na een week belde hij weer. Andere stem. Hij zei, Bram, ik snapte nog steeds niet alles. Maar de muur was weg. Het was geen brei meer. Het waren losse woorden geworden. Kapotte woorden, maar losse. Kapotte woorden, maar losse. Amai, dat is precies wat het is, hè? Eerst hoor je één klomp en dan opeens vallen de stukjes uit elkaar. Ja, en vanaf dat moment ging het snel. Want zijn kennis was er al. Enorm veel. Alleen zijn oor liep achter. Hij had een prachtig huis gebouwd en de deur vergeten. Wij zetten alleen die deur erin. Wat een beeld, het huis stond er al, alleen de deur ontbrak. En dat geldt voor zoveel mensen die dit nu kijken. Je kennis is misschien groter dan je denkt. Je oor is gewoon nog niet klaar. En dat, Fabienne, dat repareer je niet met meer grammatica. Maar met luisteren, met echt vies, snel, afgesleten Nederlands. Precies. En daar wil ik naartoe. Want er is een verschil tussen luisteren en luisteren. En de meeste mensen doen het verkeerde. Ze luisteren als een student. Ik ga je zo laten horen hoe het wel moet. Wacht even, voor je verder gaat. Ik heb een vraag die door mijn hoofd spookt. Als iedereen zo praat, die kwenie die nie, dat tuurlijk, is dat dan niet gewoon lui? Slecht Nederlands. Ah, dat is een hele goede en een gevaarlijke vraag. Want het antwoord is nee. Het is geen luiheid, het is de taal die leeft. En daar wil ik het na de pauze precies over hebben. Blijf hangen. En we zijn terug. Fabienne vroeg dus: is dat straattaal, dat afgesleten Nederlands, gewoon lui? Slecht? En ik zei nee, maar ik wil het je bewijzen. Met een verhaal.
Oei, ik hou van verhalen. Vertel. Ik gaf vroeger les aan volwassenen, inburgeraars. En er zat een man in mijn klas. Reza heette hij, ingenieur uit Iran. Slim, echt heel slim. Hij had het hele boek uit zijn hoofd. Het hele boek? Woord voor woord. Hij kon je de regels van de werkwoordstijden beter uitleggen dan ik. Serieus. En toch, hij kwam elke week binnen. En hij was gebroken. Gebroken? Waarom? Omdat hij buiten niks verstond. Hij ging naar de bakker. En de vrouw zei iets. En hij stond daar, blanco, terwijl hij thuis foutloze brieven schreef. Wat had die bakker dan gezegd? Nou, dat is het mooie. Op een dag nam hij het op, stiekem met zijn telefoon in zijn zak. En hij speelde het in de klas af en hij vroeg: Bram, wat zegt die vrouw hier? En? Ik luisterde en ik hoorde: Wilt u er nog wat bij? Maar dat is niet wat hij hoorde. Hij hoorde één woord. Eén lange klomp. Zoiets als wil u ter nog wapa. Ha! Wil u het er nog wat bij? Ja, zo klinkt het echt. Precies zo. En Reza had geleerd. Wilt u er nog iets bij? 6 nette woordjes, netjes uit elkaar. En de bakker gooide er 1 woord uit. Zijn oor zocht naar 6 deuren. En er was er maar 1. Het huis en de deur weer. Nou snap ik waarom je daarmee begon. Ja. En weet je wat het gekke is? Toen ik het 1 keer voor hem uit elkaar trok, hoorde hij het nooit meer verkeerd. Nooit meer. 1 keer de klomp openbreken. En het slot ging voorgoed van de deur. Wacht, dus het probleem was niet zijn Nederlands. Het was dat niemand hem had gewaarschuwd hoe het echt klinkt. Dat is het. Het boek had hem verraden. Niet expres. Maar het boek zei: elk woord staat apart. En de straat zei: wel nee, joh, ik plak ze aan elkaar. En ik eet de helft op. Oké, maar nu word ik een beetje boos. Als iedereen weet dat het zo werkt, waarom leren die boeken het dan niet gewoon zo? Waarom die leugen? Goede vraag. En eerlijk, het is geen leugen. Het is een keuze. Je moet ergens beginnen. Je kunt een kind ook niet leren rennen voor het staat. Het boek geeft je het skelet. Het skelet. Maar niemand loopt over straat als een skelet. Nee, nee, dat zou eng zijn. Maar dat is precies het punt. Het skelet is niet fout, het is alleen niet af. En daar stopt het onderwijs vaak. Bij het skelet. En dan sturen ze je de straat op. En de straat heeft spieren, en een stem, en een humeur. Mooi gezegd. Ja. En een humeur, dat is echt zo. Want luister, de Nederlander praat niet slordig omdat hij lui is. Hij praat snel omdat hij haast heeft en omdat het kan. En omdat jullie elkaar toch wel verstaan. Onder elkaar. Onder elkaar. Het is een soort geheime korting. Wij weten allemaal wat er komt, dus we knippen de helft eraf. Moet je eens op een terras letten. Niemand zegt: zullen wij nog iets drinken? Nee, ze zeggen nog eentje. Nog eentje. 2 woorden. En iedereen weet: bier, terras. Gezellig blijven zitten.
al die betekenis in 2 woordjes. Dat is geen luiheid, Fabienne. Dat is bijna efficiëntie. Efficiëntie, ja, of gemakzucht met een mooi jasje aan. Ha, kan allebei. Maar hier komt de wending. En dit vind ik echt fascinerend. Weet je wanneer een Nederlander ineens wel elk woord netjes uitspreekt? Nou, geen idee. Wanneer dan? Als hij boos is. Of als het menens wordt. Luister naar een ruzie. Dan komt het terug. Ik heb dat niet gezegd. Ineens staat elk woord weer apart. Keihard. Met een muurtje ertussen. Echt? Wauw. Dus die losse woorden uit het boek, die bestaan wel. Alleen zijn ze niet neutraal. Ze zijn kwaad. Precies. Het boek leert je per ongeluk de ruziestem, de nadrukstem. En dan ga je zo de bakker groeten, woord voor woord. En die bakker denkt, waarom is die meneer boos over zijn brood? Nee joh, meen je dat? Ik overdrijf een beetje, maar er zit een kern in. Teennetjes praten klinkt hier afstandelijk, bijna koud. En dat is oneerlijk, want de leerling doet juist zo zijn best. Dat is bijna wreed. Je doet extra je best, je spreekt het mooiste Nederlands van de klas en je komt over als een stijve hark. Ja, en daarom zeg ik altijd tegen mijn leerlingen, durf een beetje slordig te zijn, durf de woorden aan elkaar te plakken. Dat voelt fout, maar het klinkt juist warmer, menselijker. Oké, dat is een goeie voor de kijker. Even praktisch. Als ik dit thuis wil oefenen, wat doe ik? Ik ga toch niet de hele dag wie Luther nog wat bijroepen? Ha, nou, dat mag hoor. Maar nee, doe wat Reza deed, neem op. Niet stiekem bij de bakker, dat hoeft niet. Zet een Nederlandse podcast op of het journaal en luister 1 zin 10 keer. 10 keer dezelfde zin? 10 keer. Niet om de woorden te snappen, om de klomp te horen. Waar plakt het aan elkaar? Waar valt een klank weg? Je oor traint zich vanzelf als je het maar vaak genoeg de kans geeft. Dus niet meer leren, maar hetzelfde vaker horen. Hetzelfde vaker horen. Ja, dat is de hele truc. En wie dit nou herkent, wie ook zo'n Reza-moment heeft gehad bij de kassa, abonneer je even, want hierna komt het beste stuk. Het beste stuk? Ja, want tot nu toe heb ik alleen verteld waarom het misgaat. Maar ik heb een lijstje. 5 woorden die bijna iedereen hierin slikt, elke dag. Ken je die? Dan versta je ineens een heel stuk meer van de straat. Wacht, 5 woorden en dan versta ik de halve straat. Dat klinkt als reclame, Bram. Ha, dat weet ik. En toch is het waar. Nou ja, bijna waar. Blijf hangen, ik ga het je laten horen. En ik durf te wedden dat je er minstens 2 zelf al fout doet. Uitdaging aangenomen. Kom maar op. Oké, nummer 1. En dit is de makkelijkste, dus schrik niet. Het woordje even. E-V-E-I-N. 4 lettertjes. Weet je hoe een Nederlander dat zegt bij de bakker? Even? Nou, even? Nee, effe. Of nog korter. Doe even normaal. Wacht, vijf. Geef me FF, dat brood. De V is weg, de N is weg. Er blijft bijna niks van over.
Ja, dat zeg ik zelf ook. Dat had ik nooit door. Eerlijk niet. En daar zit het nou. Jij zegt het al, maar in je hoofd staat nog even met die N. Dus als een ander snel even zegt, zoekt je oor naar even. En dat vindt het niet. Dus mijn oor en mijn mond zijn het niet eens met elkaar. Ha! Zo kun je het zeggen, ja, precies dat. Nummer 2, eigenlijk. Oh, die is lang. Eigenlijk 3 stukjes. In een boek, ja. Op straat, eik of eiluk. Ja, eiluk weet ik het niet hoor je? Dat hele midden wordt opgegeten. Eiluk. Nee joh, dat lijkt niet eens meer op het woord. Nee, en toch is het hetzelfde. Alleen sneller, met minder moeite. Dat is echt het enige verschil. Maar waarom doen mensen dat dan? Waarom niet gewoon netjes uitspreken? Gemak. De mond zoekt de kortste weg. Elke taal doet dat. Hoor, het Engels, het Spaans, alles. Het Nederlands doet het alleen wel erg. Oké, en nummer 3? Natuurlijk. Mooi boekenwoord. Op straat wordt het tuurlijk. Tuurlijk, joh. Die hele na valt er zomaar af. Tuurlijk. Ja, die gebruik ik zonder erbij na te denken. Zie je nou, je doet het al. 3 van de 5 en je wist het niet eens van jezelf. Dit begint een beetje eng te worden, Bram. Ha, wacht maar. Nummer 4 is een sluwe. Dat piepkleine woordje? Dat piepkleine woordje, dat verdwijnt half. Het is koud, het regent. Ik heb het niet gezien. Hoor je die vooraan? Bijna niet. Maar hij is er wel. Het is koud. Ja, ik hoor bijna een tikje. Meer niet. Een tikje, mooi gezegd. En dat tikje is een heel woord. Ken je dat tikje niet, dan mis je zomaar de helft van de zin. Zo'n klein ding en zo belangrijk. Gek eigenlijk. Eigenlijk, zei je net, netjes uitgesproken zelfs. Zie je, jij mag het gewoon zo blijven zeggen. Straks leg ik uit waarom. Oké, spannend. Nummer 5 dan maar. Mijn favoriet, dat is. Dat zijn 2 woorden. 2 woorden die er 1 worden. Das. Dat is mooi. Dat is niet waar. Dat is gek zeg. Geen dat, geen is. Gewoon das. Dat is gek. Ja, nee, echt, dat zeg ik zo. Serieus, ik hoor het nu pas voor het eerst. Dat is gek, wauw. En dat is het hele punt van vanavond, Fabienne. Je zegt het allang. Je verstaat het alleen niet als een andere doet. Maar wacht even, nu word ik chagrijnig. Moeten mensen dit nou echt leren? Moeten migranten leren om woorden op te eten? Dat vind ik raar, hoor. Nee, en dat is belangrijk. Luister goed. Je hoeft het niet te zeggen. Blijf jij maar rustig even zeggen. En natuurlijk. En dat is prima. Netjes zelfs. Het gaat helemaal niet om je mond. Het gaat om mijn oor. Het gaat om je oor. Je hoeft het zelf niet te doen. Je moet het alleen herkennen. En dat is een enorm verschil. Dus de les is niet praat sneller. De les is luister anders. Luister anders. Ja, verwacht die korte vormen. Reken erop dat ze komen. Dan schrik je niet meer als ze langskomen.
En als het dan alsnog te snel gaat, als iemand echt ratelt en je verstaat gewoon niks? Dan zeg je één zin. Sorry, kunt u dat iets langzamer zeggen? Dat is niet dom. Dat is juist slim. Iedereen doet dat wel eens. Sorry, kunt u dat iets langzamer zeggen? Die schrijf ik op mijn hand, denk ik. Doe dat. En weet je wat er dan gebeurt? Bijna altijd schakelen mensen om. Ze gaan netjes praten, want zij willen ook dat je ze snapt. Weet je, ik moet nu weer aan die Reza denken, bij de kassa. Als hij dit had geweten. Dan had hij niet gedacht dat hij dom was. Want dat was hij niet. Hij kende de klank niet. Meer was het niet. De klank, niet de taal. De klank, niet de taal. Dat is misschien wel de mooiste zin van vanavond, Fabienne. Dan houden we het daar denk ik bij. Ik ga vanaf nu op straat gewoon anders luisteren. Doe dat. Onthoud die 5. Effe, eik, tuurlijk. Thee en das. Niet om te zeggen, om te horen. Dat is je huiswerk. Effe, eik, tuurlijk, das. 5 woordjes en ik versta een heel stuk meer van de straat. Je had bijna gelijk met je reclame. Bijna. Ha, ik neem het. Fijn dat je er weer was, echt. En bedankt dat je zo lekker bleef doorvragen. Altijd. Tot de volgende keer, mensen. En abonneer je even, dan blijf je gewoon lekker bij ons hangen. Precies dat. Even abonneren. Zie je, hè? Je leert het al. Dag allemaal.